Ik geef van de morgen in Haans de zinnen er nog even bij. En dan vul je gewoon de kracht van de zinnen. En dan is het in één keer nog waar. Wat een verschil met de aanroende dagen minder wien. Maar ik wil even waarom. Nou, van de morgen betiet. Want ik kan nog prachtige winterplaatjes maken. Het wie wiet bij mij in Haans. 1 centimeter sneeuw. Lichte sneeuw. Ik van de morgen betiet nog. En dan is het 1 witte brood. En is het gries. En dan denk je vol op winter. Ja, dan is het ik nog vol op winter. Maar even letter wie het gewoon weer green. En dan kan je nog wat buikjes vanuit de Noordzee. Wel, joen en vannacht kon ze op Gledens, laat ik daar maar beginnen. Want er kunnen zijn wat lichte sneeuwvallen of sneeuwbuiken komen vanuit de Noordzee. Vierders min 2 en min 4 graden en een net al te sterke wind uit het noorden en het noordoosten waait. Letter in het watergebied vrij krachtig. Morgen daar, de bewolking had de oerhoorn. En nog eens even de sneeuwbuiken vanuit de Noordzee, die kans is er. En die heb ik gewoon. Temperaturen 3 graden. Koud natuurlijk voor de tijd van het jaar. En de wind matig en vrij krachtig. Viel het koud aan uit noord-noordoosten. In de nacht naar je sneeuwt, zo'n 3, 4 graden frost, misschien wel min 5. En dan peerske sneeuw. Schucht er goed uit, we kennen er wel even op uit. Want de zinnen is erbij, het blijft droog. Alleen nog de temperatuur, nou ja, een graadje meest, 4 graden. Koud natuurlijk voor de tijd van het jaar. En de wind uit het noorden, noordoosten waait, meest noordoost. En die zal matig en vrij krachtig wezen. In de nacht naar peerske manjeta op een lichte frost. En dan het fruitsjoch. Peerske manje, een temperatuur om het bij de 6 graden heen. In de nacht lichte frost, min 3 graden, misschien wel min 4. Maar er is flink wat zin hoe daar. En tijdens zie ik flink wat zin, temperaturen 6 of zo'n graden. En in de nachten nog altijd lichte frost. Nou ja, we moeten morgen maar weer even in het baarsje.